Hallo, ik ben Annie. Vandaag wil ik je vertellen van dingen wat je kan weten wanneer het al koud wordt. En wat je actually beter hebt wanneer het is koud wordt. Good morning. Een zeer schöne dunkle smars hebben we vandaag. Vandaag wil ik reden van kale season crops. Dingen wat het verdrijven kan. Nou, dingen wat het verdrijven kan wanneer het een beetje kouder is. Wat einer kan planten am Hofs. Okay, so hier hoor ik Kamps en broccoli en bloemkool gezet. En dus moet weinig van opgegaan. Maar Kamps, broccoli en bloemkool, dat zijn alles crops wat dat verdrijven kan, want het er nog koud is. Die kan maar ook nog een beetje frost verdrijven. Hier is een plantje. Ik kan me bijna nog maar gezet, dat ik je later nog zeggen. En dat zit me nu, een salatplantje. Wat ik dan niet neem. Salut is nog een slauw dat verdrijven kan. Dat is een bloemkool, zit me zo. Al die crops wat we verdrijven kan, dat kale, die probeer ik in deze beds hier aan de andere zijde. Hier is ons garden, ons zomergarden. Ik probeer dat wat ik kale verdrijven kan, daar hier, dat ik ter winter mijn garden kan en samen cover crop even zijn, dat het niet bestuiven de winter. Dit zijn buiten. En dat is celery, dat is beter dat kan goed kool verdrijven. Dus nog een beetje rater celery al. En dit zijn riemen, op Engels zijn dat turnips, dat kan het ook verdrijven. Salut maakt veel beter wanneer dat een kale deel en kale maanden dat wassen. Paraceil, een radiesje, deze radiesjes zijn een beetje vervreten. Maar er zijn een smaken radiesje onja. Radiesje kan het ook verdrijven, maar radiesje schaft me deze zomer ook fijn geschafte zomer. En dan hier zo heb ik jalmeren, dat is ook eigenlijk een goudkool verdrijven. En nog meer riemen, turnips. En dit bed heb ik ook nog ganz veel jalmeren. Zoals gezegd, krijg je alles wassen wat onder de eerd was. So alles wat ze spuiten en riemen en jalmeren en etchen, al die dingen die dan onder de eerd wassen, dat schafft alle, wanneer het is koud wordt en kan wasser frost verdrijven. En hier zijn bakkeljan, wat ik nu kort gezegd heb, dus zijn wat groter en wat kleinere. Bakkeljan kan niet frost verdrijven, maar bij de eerste wijn wat ik doe, nog in Hofs nog eenmaal zo een aswijn. Die zou je heute tijd dan doen, die niet blijven. Mijn bakkeljan wat ik hoe gezegd, opvangsjaar, die gaan fijn gedrag, maar die gaan uitgedrag, die zijn nu verbruikt. En mij veel aber nodig nog maar bakkeljan. En hier heb ik mijn planterbox, dus een kan ik toedagen. Wat je dat worden zijn kan. Den kan ik toedagen en opdagen. Dan heb ik bezien huis, dit is mijn kleine kitchen garden. Deze plantjes die zitten nu groot een beetje krank, want die veld zonne scheen. Dit is Spanish en salut, Maya salut en cilantro. En dit zijn de kampsplantjes wat ik in de garden wil zetten. Dit is alles wat er nog kale verdrijven kan en schoof niet zo veel om buiten te wassen. En dit is een oregano stuur, daar heb ik mijn plantje gekocht. En daar wil ik me nog nu zijn als de kan veel kale verdrijven. En wanneer niet, dan wil ik me dit ding bis holen til de kale nog maar het fris. Dat wil ik hier houden over de ganze winter. Ja, maar kan dat verdrijven bij 24 Fahrenheit, aber bij 4 Celsius. Wanneer het kale ausdot wordt, dan worden er de wel uit de eerdruid, aber de unje strooschaden naar unje spreiden. Salut kan het zo koud verdrijven bij 20 Fahrenheit, aber bij 6 Celsius. Wanneer het veel kouder ausdot wordt, dan worden er dat wel unje spreiden. Alles wat in de Brassica family is, kan op bij 26 Fahrenheit, aber bij 3 Celsius. Brassica family heeft zo veel baan, dus zijn kamps, broccoli, cauliflower, riemen en veel meer verschillende dingen. Maar die krijgen allerlei eisaffen en worden beter zijn in de koude tijd te wassen. Celery schmeckt ook veel beter wanneer het in koude gewassen wordt en kan ook nog een beetje frost verdrijven, maar de warten worden schwer verfrieren. Kale in Spanish is beter wat zo gezond is, dat het zo ijzer opbrengt en is ook beter wat in de koude tijd beter schmeckt in dat te wassen en dat kan ook wasser frost verdrijven, wanneer het te koud wordt, worden er dat überwallen unspreiden. De meeste van dit zijn alles zonen wat door leichter worden eisaffen krijgen, besonders dat in de Brassica familie. En wanneer einer dat in de warmere tijd heeft, dan worden er dat verzachen wel unspreiden, maar is dat ook fijn dat in de koude tijd unspreiden, voor dat eisaffen dat er niet zo licht warm mag zijn.
Okay, ik heb geprobeerd dat te explain, want ik alles in de hele tijd wisten doe. Ik had u niet gezegd dat Paracel in cilantro, dat zijn ook nog dingen wat ik in de hele tijd wisten doe. Die schoven aan jemand samen ook over cilantro wel dan leicht een beetje schassen, zodat schof beter in de hele Monaten. En deel van deze würde ik sagen, en die würde ik dan über Anfangswinter al uitbrengen, wenn da würden die al groot zijn, ze schelmeren rieben in Kamps, dat wordt bis het eerste stukje van de winter zijn, wat ik die würde eine eer gaan, en nicht de ganze winter ever. Dan aber ist die Backeljanses die sein down, der würde ich immer ungespreuden, ter de kalvere nachen, en wann het oberbad du kämt, dat het so kalt wird, da würden die Dach verfrieren, da würden die vielleicht auch ein Schafje dracht haben, dat die dann auch würden verbrückt sein. Ich hab die Hand dit gleich, und ich hab das als Samwem in der Linie was, dass sie kann nicht bloß zusammen geworden mehr, aber dat im Hofs auch tätig im Fahrjahr all schaffen dat. Hat einen guten Tag.